Goeiedag iedereen en welkom te Hulst. Ik ga zo dadelijk naar Hulst busstation om te vertrekken van dit punt met de fiets naar de Belgische grens, maar meer bepaald in de Klinge. Want dus in de Klinge zullen er ook hub-halts zijn vanaf 3 november. Zo hier het Hulst busstation, dus ik ga nu de route tonen van Hulst busstation naar de Klinge grenszone. Want het is dus daar dat die hubs, misschien staan ze er al, aanwezig zullen zijn. Kijk, daar verder heb je natuurlijk wel al de hub van de Hulst busstation hier aan de rechterkant. En dan meer bepaald ook via de website Reizen door Zeeland heb je alle informatie. Dus ik ga nu even de route doen met de fiets. Zo nog even ter verduidelijking, dus hier een hub. Dus vroeger was er geen mogelijkheid om naar de grens te reizen. Enkel met lijn 19 van Connection. Maar dat via bestemming Roosendaal. Dus dit hier via die hubs op aanvraag. Minimum 30 minuten vooraf te reserveren. En is bijzonder interessant voor wie dat ze aansluiting moet hebben voor België. Zo nog even de sfeer hier in de straten van Hulst. Ja, wel even buiten de binnenstad. Ik ga nu in de richting van de Koolstraat. Dus hier aan de halte van de Koolstraat heb je ook een hub. Dus je kan in principe dan ook vertrekken van dit punt. Je hoeft niet te vertrekken van Hulst busstation. Ja, hier de lijn 19 die terugkomt van Roosendaal. En aansluitend hier ook een flexbus van de lijn. Dus via Hoppin. Bon, wat die Hoppin betreft, er is minder flexibiliteit. Want met Hoppin kan je bijvoorbeeld wel van het grenspunt naar Hulst busstation tot een bepaalde bestemming, maar je kan dus niet op andere locaties. In Vlaanderen is dat ook zo, dus bepaalde vastgestelde locaties, maar je hebt niet die flexibiliteit zoals je hier zal hebben, dat je kan van het ene punt naar het andere punt op reservatie.
Het is meer bepaald Klingen hier in Nederland en de Klingen, het Belgische de Klingen, dat is het verschil. Dus ik ga nu eerst naar Klingen, dat is ongeveer 2 kilometer van dit punt en dan de grensovergang. Ook opnieuw hier die hubs in het straatbeeld hier links en ook verder aan de rechterkant. Ja, er is even verkeer op de baan, even geduld. Welkom in Klingen. Ja, hier heb je ook een buurbus, de 589. Enkele keren per dag, niet in het weekend, niet op de avond, want dat is een vrijwilligersdienst, die buurbus. Enkel voor deze regio hier en dan de andere kant voor Ossenisse, via het centrum van Hulst, dat wel. Maar voor de rest, ja, die lijn 19 zijn er niet zoveel bussen per dag. Die rijdt ook langs hier.
Maar je hebt dus geen mogelijkheid op aanvraag over de grens te reizen en met het nieuwe systeem dus wel. Kijk, hier heb je de markering dus, De Klinge, België, 1 kilometer. En dan Sint-Gilles-Waas 6.
Zo, hier een hub, nog altijd wel in Nederland. Zo de grens, dus de kleine Sint-Gilles-Waas en natuurlijk Oost-Vlaanderen. Ja, hier heb je dan ook al die vlaggen, een beetje het symbolische grenspunt. Men is natuurlijk al in België, maar ook wel aangeduid. En ook de locatie van de fietsen. Dus de fietsen hier van Donkey Republic was in feite de eerste locatie ten opzichte van de fietssnelweg. Daar stond er in de tijd heen. Het was eerst hier aanwezig. Nu staan er dus aan de fietssnelweg en ook over de grens natuurlijk in Hulst, aan de havenfort en aan het busstation. Zo, ik ga even verder naar die hubpunten. En inderdaad, ze zijn aanwezig. Hier een hubpunt, al in België, dus samen met lijn 21. Dus een belangrijk verbindingspunt, omdat je dus via de lijn 21 kan je rechtstreeks naar Sint-Niklaas. En dan uit Sint-Niklaas kan je natuurlijk ook overstappen naar Antwerpen, maar ook in Sint-Helena, te Sint-Gilles-Waas, kan je rechtstreeks met de lijn 85 naar Antwerpen, linkeroever. Ik had ook gezien op het plan dat men een hub wil voorzien aan de halte van Sint-Helena en Sint-Gilles-Waas. Hopelijk komt die ook, want dan moet je hier niet meer overstappen, kan je dus eventueel met die Flixtaxi doorreizen tot de halte van Sint-Helena. En dan hier de busverbinding lijn 21 en dan ook verder zal ik ook nog even zo dadelijk tonen de aansluiting van de fietssnelweg F411, ook het verbindingspunt met Hulst en andere opties. Hier lijn 21 de Kleine Kerk, dus rechtstreeks vanuit Sint-Niklaas. Zo, hier een wegomleiding voor de fietssnelweg. Ik ga even naar de andere kant.
aankomst, de grensovergang hier, Kemzekene Stekene aan beide kanten. Met Kapellebrug Hulst.